twee manieren om je kledingkast te verduurzamen. De eerste manier is om goed te kijken naar jezelf. Wie ben jij? En wat wil je uitstralen? Wat wil je dat je kleding voor je doet? Alle kleding die niks voor jou doet en waar je niet blij van wordt en die jou ook niet inspireert, die gaat je kledingkast uit. Dan kun je nog kijken of je de kleding kan laten vermaken. Dan de tweede stap is om te gaan winkelen in je kledingkast. En wat wil dat zeggen? Nou, eigenlijk dat je met de kleding die dus nog overblijft, dat je daarmee gaat combineren en gaat kijken wat alle mogelijkheden zijn van die kleding. Kom je er nu achter dat er niet genoeg in je kledingkast ligt om dat mee te doen, dan kun je buiten je kledingkast gaan winkelen. En dan kun je gaan kijken naar duurzame merken, of je kunt naar kledingruils, kledingbibliotheken of tweedehands of vintage mogelijkheden shoppen. Nou, veel plezier ermee!